Pure spanning toen ik Scraggle op het podium stond. En ik. En hij ik. Hij moet trainen. Ja. Ik ben het en hij... Maar dat kun je zelf ook doen. Oh, wat fuck, word ik nog Alleen maar, Heb je meedoen? Ja, ik ga mee. Nee, dat betekent niet dat je rept hoor. Ik sta bij iedere dag onder hoogspanning. Waarom? Omdat de werk gewoon is om me vraagt. En dat ik jullie gewoon hartstikke leuk vind. Dus. Nou, ik vind het wel leuk omdat er allerlei muziek is en er is een rommelmarkt. Ah, niet. Oh nee, oh. Oh, we hebben nog maar 8 seconden. Oh, nee.